Oh, krektelet. Sally en Uniek. En Blomke die ziet er terug in om mij Uniek te neuzen. Mooi net, hè, Sally. Hey. Hey, Blomke. Hey, goed zo, Sally. Hey. Een goeie mem, hè? Goed zo. Ik ben korallen aan het poetsen. En korallen is echt mega huge. Restaurantje. Hallo. Oh, sorry, Sally. Sally zit dan hier heel boos naar een Rijntje. Ze dat niks. Hey, Blomke. Hey.
Blomke. Ja, kom maar aan. Oh, braaf hoor. Oh. Och. Hé, Rijntje. Oké. Blomke is hier eruit sprongen. En daar er weer in. Oh, wat zielig. Hey. Ik dacht eerst, korallen het een voeltje. Hey. Ik krijg mijn eigen iepen. Het is 4 uur 's nachts. Hè. Oh. Hey, is dat goed ding? Oh, wat zielig. Hé, Blomke. Goed zo. Hé, Sally. Hé, jongens. Oh, wat stom. Ik ben al maar. Hé. Uniek. Hé.